Omgevingsdiensten in Zuid-Holland zetten geavanceerde drone in voor controles. De Omgevingsdienst Midden-Holland gaat een geavanceerde drone inzetten om het toezicht en handhaving in de regio te verbeteren. En deze drone wordt door de 5 omgevingsdiensten in Zuid-Holland gebruikt om taken efficiënter en veiliger uit te voeren. De drone biedt nieuwe mogelijkheden, zoals het inspecteren van moeilijk toegankelijke terreinen, volumemetingen vanuit de lucht en het gebruik van infraroodopnames voor duurzaamheidsdoeleinden. En ook wordt de samenwerking en efficiëntie tussen de verschillende omgevingsdiensten versterkt. De diensten hoeven hiervoor geen eigen piloten op te leiden of drones aan te schaffen. De drone wordt betaald door de provincie Zuid-Holland. Het drone-team bestaat uit meerdere gecertificeerde dronepiloten en is bevoegd om te vliegen binnen de vergunning van de omgevingsdienst. Dit stelt hen in staat om vrijwel overal te vliegen, ook in restrictiegebieden zoals bij luchthavens en gevangenissen. De dronevluchten zullen ook worden uitgevoerd voor andere omgevingsdiensten, gemeenten, waterschappen en de provincie. Volgens directeur Mutter van de Omgevingsdienst Midden-Holland bieden drones de mogelijkheid om vanuit de lucht toezicht te houden, wat een nieuw perspectief geeft. Hierdoor kunnen taken efficiënter en veiliger worden uitgevoerd. Daarbij is de verzamelde informatie van hogere kwaliteit en nauwkeuriger, waardoor sneller en beter onderbouwde besluiten genomen kunnen worden. Aldus Mutter.